Minister Verhagen van Economische Zaken is op werkbezoek bij Wetsers. Maar om de groene CDA-sjaal kunnen we net hinnen in deze verkiezingstijd. Het is campagne, ook voor het CDA. En dan moet je profiteren, zal deputaire Galema toch hè. En ja, minister Verhagen komt met mooie tassissings voor de provincie. Bigelieks hoe de zoutwinning bij Slappeterp. Dat mat aanst oerwezen, zei de minister. Mijn intentie is het om de zoutwinning volledig te laten plaatsvinden van onder de zee. Daar zal ik ook bij de komende vergunningverlening zeer serieus naar kijken. Ook kijken welke opties er zijn. En ik ben ervan overtuigd dat er voldoende mogelijkheden zijn om bijvoorbeeld de voorziene winning in Slappeterp, om die niet te laten doorgaan. Goed nieuws dus voor Sjoerd Galema, de listloeker van het CDA in de provincie. Ja, dat is een echte boppenslag, want wij hier tot nu toe moesten wij altijd het ministerie nog wel een beetje bewerken via de Tweede Kamer, waar de druk op de zaak zetten. En het zou een hele grote winst wezen dat het ministerie nou ik zelf zei van het is wel mooi geweest, maar die zoutwinning op het loon. En wij gaan stappen nemen om het zo gauw mogelijk van onder de waterzee te doen, wat van aantoond is dat het ik zonder milieuskeer kan. En daarmee is het goeie nieuws nog net op. Want Galema wie verleden weken nog vol zwargen hoe de yieldstremen richting de wettertechnologiebedrijven in Friesland. Maar ik daar liet het Verhagen mooie tassissings voor te dwaan. Nou, die tassissing die gaat zo via dat deze bewindspersoon dat je zaait en dat wij hem daar een houden kennen. En het komende jaar zal dat zien plak vinden moeten. En dan zullen we ergens binnen een jaar zullen we een tassissing komen maken. Dat Wetsers en alles wat er mooi en niks is, alle bedrijven eromheen, dat onderzoek wat je plak vindt, om scheenwetter van de Mierskip te organiseren, dat die ik tot 2018 een stuk rijksfinanciering krijg.